Hey iedereen, Fedezi hier. Welkom terug op mijn kanaal. Vandaag duiken we in de nieuwste versie van Suno 3.5 en ik laat je zien hoe ik het gebruik. Bij Suno heb je twee opties, de default mode en de custom mode. De default mode is perfect voor beginners. Je hoeft alleen maar in te vullen waar je het lied over moet gaan en in welke stijl. Maar als je net als ik meer controle wil, dan is de custom mode de way to go. Ik begin met het invullen van een titel en kies het nieuwste model van Suno. Kleine update. De modelkeuze is nu verhuisd naar bovenaan de pagina. In de Style of Music vul je de gewenste muziekstijl in, of je maakt gebruik van de volgende nieuwe feature. Ik kies ervoor om mijn eigen lyrics te gebruiken, maar je kunt ook kiezen om automatisch lyrics te genereren. Schrijf dan gewoon wat je wilt, klik op Generate Lyrics en snoer door de rest. Als ik tevreden ben met mijn input, klik ik op Create en dan krijg ik twee tracks. Zodra de Playbutton verschijnt. ...kan ik ze beoordelen. De eerste twee zijn niet mijn smaak... ...dus ik probeer het nog een keer. Ook de volgende twee resultaten zijn niet wat ik zoek... ...en de tweede heeft slechte geluidskwaliteit... ...dus ik geef een thumbs down. Sunol gebruikt deze feedback om hun modellen te verbeteren. Ik merk dat Sunol geen intro heeft toegevoegd... ...maar meteen begint met zingen. Dus voeg ik een metatag toe om dit proberen te forceren. Dit werkt niet altijd en is afhankelijk van het genre... Maar je kunt ook altijd voor de instrumental-optie kiezen als intro. Uitleg hierover kun je vinden in mijn vorige video. En na daarin zien wil ik de muziekstijl wat aanpassen. Ik verander een en ander en klik weer op Create voor de volgende twee tracks. De tweede track vind ik goed, maar nog niet perfect. Ik luister goed waar ik tevreden over ben en waar ik opnieuw wil laten genereren. Ik geef de track een duimpje, klik op Extend en vul de juiste tijd. Ik verwijder de gezongen tekst en klik op de button Extend. Nu merk ik dat de overgang van Chorus naar First snel gaat. Ik los dit op door een extra metatag in te vullen en als ik daarmee klaar ben, klik ik weer op Extend. Het eerste resultaat vond ik het beste, dus ik geef het een duimpje, ik klik op Extend, zoek naar het punt waar ik verder wil gaan, vul de juiste tijd in en verwijder de gezongen tekst. Soms klinkt de chorus niet meer hetzelfde. Maar een handig trucje is om er een full song van te maken. Dan heb je meer geheugen voor je liedje en blijkt de melodielijn beter behouden. Als de full song klaar is, luister ik, geef een duimpje, klik op extend en vul weer de juiste tijd in. Nu het klinkt zoals ik wil, maak ik wederom een full song. Maar ik ben nog niet klaar. Ik ben van mening dat de chorus herhaald moet worden. Dus voeg ik een dubbele chorus achter de originele outro. Voor de eerste chorus wil ik een beetje a cappella, dus ik voeg daar een metatag toe. En bij de tweede chorus voeg ik een echo toe aan het laatste woord door het tussen haakjes te herhalen en een metatag toe te voegen. Om duidelijk te maken aan de AI dat het liedje dan afgerond moet worden, vul ik end in tussen gekrulde haakjes. Ik geef een duimpje, klik op extend, luister naar waar het verder moet gaan. Vul de juiste tijd in en klik dan weer op de Extend-button. De tweede track eindigt precies zoals ik het wil. Ik geef een duimpje en maak er voor een laatste keer een full song van. Nu kan ik, als ik wil, het liedje zijn eigen afbeelding geven. Dit kun je personaliseren door een nieuwe prompt in te vullen of een foto up te loaden zoals ik dat nu doe. Als laatste zet ik mijn liedje op Public. Hiermee heb je kans om op de homepage van Suno te komen. Maar houd er rekening mee dat anderen je liedje dan ook kunnen gebruiken. Als je je liedje op een streaming service wilt uitbrengen, doe dit dan pas als je copyright in orde is. Dit was het voor vandaag. Vond je deze video leuk en informatief? Geef me een like en volg me voor updates over nieuwe features. Hint: Zulu werkt aan audio uploads. En als je dacht dat dit al geweldig was, dan wacht maar tot je ziet wat er nog komt. Tot snel!